allemaal. Van belang natuurlijk, hè. Ik sta te kijken van wat doen die mensen met die muziekinstrumenten er allemaal bij. Dat zal ik u even vertellen. Want ja, carnavalsfeest is het natuurlijk pas echt als de muziek losbarst. Daarvoor hebben we meegenomen, en begroet ze met een daverend applaus, 2 extra. Zij komen uit Klimmen en dat ligt bij Valkenburg, hè. Ja. Oké, zijn we klaar allemaal? Dan kunnen we nu beginnen. En dan gaan we dan, de tijd is gaan lopen. En het is meteen feest. Even kijken hoe het gaat. Kom jongen! Oh, ze liggen gelijk! Op 1 minuut 20. En hier staan 12, 13 biertjes. Nou, dat schiet lekker op. En dan gaan we weer met 2 extra. Gaat lekker, jongens. Het maakt niks goed wat je doet. En dan maakt muziek. Het is een fotofinish hoor dit.